guys, ik heb nog weer een sketsie klaargemaakt van die 4 perdrijders van die IPA-clubs in Openbaring 6 van vers 1 tot 8. Dat wordt symbolisch beschreven. Die wit perd wat ik tweede geschetst heb met die pijl en boog in zijn hand, dat gaat verder komen om te overwinnen. En dat gaan die makker hem allemaal te overwinnen. Dat gaan een nabootser wees, valse nabootser wees van Christus, wat ook op een wit perd zal terugkomen. En dan gaan we zien naar die 4 rode perd toe. Dat komt om vrede van die aarde af weg te nemen met een groot zwaard verwijzen naar een vreselijke oorlogsvoering van die eindtijd. Dan gaan we daar naar die zwarte perd toe met de schaal in zijn hand. Dat verwijst naar een groot hongersnood wat zal plaatsvinden als gevolg van oorlogen van die rode 4 perd. Dan gaan we naar die laatste perd toe, namelijk die dood in die dodenrijk het hom gevolg en een kwart van die aarde gaan hulle doodmaak. Dat symboliseert die dood en verwoesting. Wat voor mij meest vrees aan die hand is van hierdie 4 perdrijders, dat brengt pla en akelige ziektes. Allemaal hierdie rijders is voorlopers van die erger oordelen gedurende die verdrukkingstijd volgens Openbaring 8, 9 en 16. Ja, en dan heb ik nog maar die brein gebruikt, die Kalo potloden met die softcore om die sketches mee klaar te maken. Ja, so guys, ik hoop jullie love en like dit. Ja, dat is ook maar nog een potloden van mij en zo aan. Bye bye.